Dit is mijn kamer, mijn slaapkamer. En we hebben daar een balkonnetje, dus dat is echt super fijn. En daar hebben we de keuken en de badkamer ook nog. En ik woon eigenlijk met een huisgenootje, maar die is er nu even niet. Selina heeft deze woning in de Aquarius Flat via de organisatie Vooruit. Bij Vooruit krijg je een gratis woning in ruil voor minimaal 10 uur per week vrijwilligerswerk. Ja, ik ben een keer op een open dag geweest. Ik denk bij de VU dat dat was. En dan was er een kleine stand waar mensen folders aan het uitdelen waren. En toen dacht ik, een gratis woning, dat is eigenlijk een scam natuurlijk. Maar dat is dan niet zo. Want je kan dus bij Vooruit, kan je door je 10 uur vrijwilligerswerk, kan je dan hoef je alleen maar voor gas, water en licht te betalen. Dus de woning krijg je erbij. Dat is een hele goede deal. Maar tegelijkertijd is het ook heel erg leuk, omdat je met de activiteiten buurtbewoners leert kennen. En dan ook een verandering voor ze kan maken. Dus dat is heel erg fijn. Ook Julian maakt hier gebruik van. Hij geeft onder andere taallessen via Zoom aan bewoners van de Aquarius Flat die de Nederlandse taal nog niet machtig zijn. We beginnen elke taalles eigenlijk altijd met een quiz. Dus elke week starten we op met een quiz. We vragen hoe het met ze gaat. Dan doen we een quiz. Het gaat dan over hoe je bepaalde zinnen vormt. Wat dan de correcte zin is. Die wijzen ze dan aan meestal. Om zo ook op een leuke manier meteen al dingen uit te leggen over de Nederlandse taal. En zo proberen we ze toch een beetje dat Nederlands, en dat ze dat wat vaker in de praktijk brengen. Zeker nu zitten ze toch veel thuis. Weinig plekken om in Nederlands te oefenen. Dus dan is dit een manier voor mensen die al een beetje Nederlands spreken, om dat op niveau te houden. En daarmee te blijven oefenen. Learning Nederlands is so difficult. We always need someone to help us. Vooruit was there to help us. I learned a lot of Nederlands words and how to make sentences and understand some specifications of this difficult language. Vooruit is niet zomaar in de flat gekomen. Eigen haard heeft ze ingezet met een specifieke missie. We kwamen hier omdat er wel wat onvrede heerste, ook gewoon in de flat zelf, over hoe alles eraan toe ging. En wij wouden eigenlijk dan een soort van gezelligheidscomité zijn. En dan zouden we activiteiten voor mensen organiseren. En ik denk dat doel wel is behaald. Want we hebben inmiddels gewoon een klein netwerk opgebouwd met mensen die het heel erg leuk vinden dat wij er zijn. En we krijgen ook van de mensen die dan niet geïnteresseerd zijn in de activiteiten wel te horen dat ze het wel heel fijn vinden voor anderen. Dat wij hier aanwezig zijn en zo erg ons best lopen te doen. Dus dat is fijn. Ja, ik vind het zelf echt een heel leuke manier. Het is voor mij natuurlijk de uitweg. Want het is heel moeilijk om in Amsterdam voor studenten om een woning te vinden. Dus dat je dan op deze manier verzekerd bent van een woning. Maar daarnaast ook werk doet. Dat je gewoon een goed gevoel geeft. Waarmee je weet dat je mensen helpt en een zekere impact maakt. Ik vind dat een heel fijne. Ja, ik vind dat heel erg leuk om te doen. En ook wel een heel goed initiatief. Maar het project in de Aquarius Flat loopt deze week af. Dat betekent voor onder andere Selina dat ze op zoek moet naar een nieuwe woning. Nou, ik heb druk lopen hospiteren op Facebook. Dat is altijd toch wel een obstakel. Maar ik heb gelukkig een kamer gevonden in Amsterdam-Zuid. Dus daar ben ik heel erg blij mee. En dan ga ik gewoon met andere studenten wonen. Dus ja, leuk.